Único cosco po yun nos Het enige yunan. wat onze kinderen kan helpen. Único ko po yun nos Het matrimonio enige wat na. onze huwelijken kan helpen. Único ko po salva. Het enige wat kan redden. Ta Is Jesus. Jezus Christus. Su nombre ta Jesus. Zijn naam is Pa Jezus. eturo dia Voor mester hem moet dobla. elke knie buigen. Itu lenga En meste elke confessa. tong zal belijden Eta Señor. dat Hij Heer is. Pa honor y gloria di Dios tata. Si bo doen na boyu tur lo qual che pidi. Kiko te scosta Als ko te je kind sosode. alles geeft waar hij om vraagt, wat gebeurt er dan? Sige bay, sige bay, sige bay. Klik, Gaan we klik, klik. verder? Ya no está en cabeça riba. Klik om yamas. Klik om yamas. Juist. Si bo doen na boyu tur lo che pidi. Kita passa. Als je kind alles geeft waar hij om vraagt, wat gebeurt er dan? Unja cosa importante que deve passar, tá? Een van de belangrijke dingen wat gebeurt E não dan, por dir com palavra que chama no. hij of zij kan niet handelen met woorden zoals nee. E não por dir com awe no ting. En kan niet omgaan met vandaag is er niets. E não por dir com no por. Kan niet omgaan met kan niet. Essa aqui não traz problema nang emocional e hasta depressão. Dit brengt emotionele problemen en zelfs depressie. Pa sobra nunca bonobi sa boyu no. Want je hebt nooit nee tegen je kind gezegd. Hasta ora e no ting razão. Zelfs wanneer hij of zij geen gelijk heeft. Ela si fout, ela si robes na school. Het kind heeft slecht gedaan op school, iets E verkeerd. te chega cas, Komt thuis. bota bise, wat is Je er gebeurd? zegt, je vraagt, Que vrouw asibo? wat heeft de juffrouw jou aangedaan? Que vrouw asibo? Wat heeft de juffrouw jou aangedaan? Di como te puntra sina. Waarom vraag je dat op die Puntra manier? kiko a passa. Vraag wat er is gebeurd. No kiko je vrouw a hasibo. Vraag niet wat de juffrouw jou heeft No aangedaan. kiko coach a hasibo. Wat de coach jou heeft aangedaan. Wat is er gebeurd? Dat moet je vragen. Pas als je nou constantemente bota Want bisande anders, elke moet keer zeg je tegen dat kind, tur hende de fout. iedereen is verkeerd, Ah, boso tira som. alleen jij hebt gelijk. Eta oké. Dat is oké. Bota kre un hoben kuta zelfverzekerd. Je voedt een jongere op die zelfverzekerd is. Eta fuerte, Die is krachtig, arrogante. arrogant. En tabaka bes panuende. Die buigt zijn hoofd niet om voor niemand. Nuendo da se ko chambon kune. Niemand die kan hem voor de gek houden. Pero bosaco vida sata estranho, toch? Maar weet je dat het leven soms raar loopt? Anto tiora vida te dá uma vuelta. En soms gaat het een ommetje om. Anto muche a wota En in dat een kind situação. hier komt in een situatie Caminda, waar eta começa a escuchar. begint te luisteren, No. nee begint te horen. No por. Kan niet. Abo no. Jij niet. Todo o mundo tá baixa bau. De Zijn hele momento. wereld valt in elkaar op dat Ante moment. muche tá cai de depressão, En dat ore. kind wordt depressief dan. Passo abo no assim é. Want jij hebt hem of haar niet geleerd. Bom sim é balança. Je hebt de balans niet geleerd. Bom sim é que bo por perde. Je hebt niet geleerd dat je ook kan verliezen. Eta de futebol, Je zit op voetbal. se não tá perdi, Als ze verliezen, mira aqui, bota vira louco de dan word stadion. je gek in het stadion. Wege sushi! Het is Refri vals Frank spel. Kens! Refri, bij refri! Scheidsrechter. Scheidsrechter. Weg met die scheidsrechter. Ze spelen vals. Nee, het is een spel. Het is gewoon een spel. En soms win je, soms verlies je. Ora moet je binkas, we zeggen, hey, doe je Wanneer je perde kind weer. thuis komt, heb je vandaag verloren? Nota nada. Maakt niks uit. Timbiabo te perde. Soms verlies je. Timbiabo te gana. Soms win je. Punto. Punt. Si no, no pode den Want deporte. anders kan je geen Todo sport dia bota gana, oefenen. Shonan. Je wint niet elke dag. Timbiabo te oração. Soms doe je gebed. Senhor Sanami. Heere, genees mij. Deus não sanabo. God, genees je niet. Kiko. Wat nu? Wat avisa Senhor, me sirbi bumas. Zeg tegen de Heer, ik dien je niet meer. Mitei. Ik ben er. Mitei. Ik ben er. Assim nós temos biba. Zo dienen we te Assim leven. nós temos sali para nos cas. Zo dienen we uit te gaan voor Para ons ons huis, yunan. voor onze kinderen. No sende luz na kaya. Er ligt niet op straat Laga aan. boca suku. En laat je huis zelf in het Você donker. kiko nos tá bom Weet denje. je waar we goed in zijn? Joi turende ba juda. Alle kinderen van iedereen Joi help je. turende ba kore ba bindi shona. Elk kind zegen je van een ander. Anto boyuna meso. En je eigen kinderen dan. Boyuna te prome. Jouw eigen kinderen zijn En als te oren allereerst op bepas de je- eerste plek. En als je het goed voor je kinderen kan doen, Als je, dan kan je het ook voor de kerk en anderen amen. ook goed doen. Dat zegt mijn Bijbel. Niet andersom. Eerst mijn huis en daarna de kerk en de rest. Amen. Romang ano mo, bis amen. Si.
Dat zie ik ons nanda. Zo gaan die Ons dingen. sigi. We gaan verder. Si bo sobreproteja boyu. Kita pasa si bo overprotect boyu. Als je overbeschermd bent tegenover je kind, E mucha tabira kiko dan wordt het kind wel inseguro. onzeker. E talanta ku hopi medo. Je groeit op met veel angst. Sempre dentro sua cabeça ta queda e pensamento ku algo lo pasa. Altijd in het hoofd blijft er iets gaat gebeuren. Timbiata pa sobra abo dat uma mala Soms experiência. omdat jij een slechte ervaring had. Abo bita ku exemplo. Di Jij- Holanda. ik neem een voorbeeld van Nederland. Bakore bicycle, Je hebt ba yung gefietst. accidente ku bicycle. Je hebt een ongeluk gehad met de fiets. Awor nyun di boyuna no timaki subi Nu bicycle. mag geen een van je kinderen fietsen. Pero nang no hay accidente. Maar ze hebben geen ongeluk Pero gehad. paso abo yung accidente di Want ba dat jij een bicycle. ongeluk hebt gehad met de fiets, Abo kita ku medo di kore bicycle. ben je angstig om te fietsen. Anto boyuna no timaki kore En mogen bicycle. je kinderen ook niet fietsen. Anto eta ding matrimonio tambe. En dat is ook in een huwelijk. Abo a casa. Jij bent getrouwd. Bo kasaba ilagabo. Je echtgenoot heeft je Bakeda achtergelaten. bo soke Je yunang. bent alleen gebleven met de kinderen. Awor boyuna kiba to ba siyanang. En nu je kinderen, wat leer je ze? Nyung hamber unta bong. Geen man is goed. Nyung muwe unta bong. Geen vrouw is goed. No casa. Trouw niet. No laka nyuende kiko. Laat niemand dit of dat. E mucho nanta inseguro. Kinderen worden onzeker. Nanti medo di Ze casa. zijn bang om te trouwen. Medo di forma ng vida. Ibo tinku laga los. En je moet Paso loslaten. tanteng ko abot mara. Want zolang je gebonden bent, Bota mara turende rondo dibo. bind je de mensen om je heen ook. Anto nang no po progresar den En vida. zij kunnen niet vooruit gaan in het Nano po leven. avanza. Zij kunnen niet vooruit gaan. Manen ang subong bicycle. Zodra ze op een fiets gaan, Pero may pensamento ko nanta het ba eerste wat kiko. ze denken is, wat? Ongeluk. Ongeluk. Er gaat een ongeluk gebeuren. Er gaat een ongeluk gebeuren. Anto nang papia. Een manier van praten, Tambe tabi da sine. dat wordt dan ook zo. No, no subi bicycle ko. Bom, mama Nee, tabi ga sino niet fietsen, sempre. want mama heeft altijd gezegd. Sino subi bicycle, Als we op de fiets gaan, accidente. ongeluk. Anto segundo ta papie. En terwijl je dat uitspreekt, Santiago capítulo 3. Santiago capítulo 3 hasta 1. Que tabi sa nos. De nos zegt boca no. Nos In ons mesta mond. proclama morto. wij proclameren zelf Anto dood. después bota bisa. En dan zeg je, Waki mama kijk tatira eens, song. mama had gelijk. Ora ba yung accidente bota bisa mama Wanneer je tatira ongeluk song. hebt gehad, zeg je, mama had gelijk. Unta mama tatira song. Mama had geen gelijk. Tabo me que tabi sa accidente te Jij passa, hebt accidente te passa, zelf accidente te zitten passa. verklaren elke keer dat er een ongeluk ging gebeuren. Het gaat gebeuren, het gaat gebeuren. Nu gaat het wel gebeuren, nu gaat het gebeuren. En het gebeurt. Pastor lo cual bo proclamar, Want ta dat wat je so de. verklaart, dat gebeurt. Que tabi sa no mami tama tabi divorciar, me ko mi mami tama tabi Blijf divorciar. maar zeggen dat je ook gaat scheiden met je moeder. Bota tabi divorciar Dan ga je ook seguramente. uiteindelijk scheiden. Si bo negligear bo yunang. Als je kinderen Siguiente verwaarloost. Si bo negligear bo yunang, kita Als je passa. kinderen verwaarloost, wat gebeurt er dan? Etalanta bashi iku tristeza. Dan wordt diegene opgegroeid met een leegte en verdriet. Etalanta sin valor propio. Staat op zonder waarde. Awo ormi bisa Eigen negligear bo waarde. yunang kimi ke menke ko Wanneer ik sei. zeg verwaarlozen van je kind, wat bedoel ik daarmee? Awo na Corsao, nos In cultura ta Curaçao, otro. onze cultuur is daar anders. In Holanda ta otro. In Nederland is het ook Turenda anders. tra. Iedereen werkt. Amita mira yunang, mucho Ik nang zie kinderen agitras. hierachter, Na speeltuin. bij het Ze speeltuintje. komen voetballen. Dan ta kwe ng yabi kas, Ze buta pakken hun abaw. huissleutel, zetten het op de grond Dan ta bengo voetbal. en ze gaan voetbal spelen. Dan soto ng kas. Ze zijn alleen thuis. Dan soto ng Ze kas. zijn alleen thuis. Pero aparentemente na Holanda ta Maar veilig. blijkbaar in Nederland is dat veilig. Si. Ja. E mucho nang De kinderen tanan so na kas. zijn alleen thuis. Basta kimi ta mira na Holanda? Weet je wat ik zie in Nederland? Mucho di 4 ay. Kinderen van 4 jaar, 3 ay. 3 jaar, Iba bicycle. op de fiets. Ta by school. Gaan naar school. Sing mama. Zonder moeder. Sing tata. Zonder vader. Ta responsabele ko ita? Is dat verantwoordelijk? E say no ta kindermishandeling. Is dat geen kindermishandeling? No, de kinderen, ze kunnen alles. Ze zijn zelfstandig, hè. Ze kunnen alles. Ze blijven alleen thuis. Ik ga naar werk. En als ik kom, hebben ze zelf gekookt. Er is eten op tafel. Mooi, mooi, mooi. En ja, maar negligentia. Het heet verwaarlozen. Verwaarlozing en ja, maar. En moet je chiquite, not supposed to Kleine verantwoordelijkheid. kind hoort niet verantwoordelijkheid te hebben. En no por carga responsabilidade. Die kan die verantwoordelijkheid niet dragen. En no sabe que tem quase ora tem lekkage de gas Hij dentro do weet niet wat casa. hij moet doen wanneer er een kaartje van gas is in het huis. En no sabe que tem quase Hij weet niet wat hij moet doen ora tem candela de gebouw. wanneer er vuur brand uitbreekt in Maar het gebouw. abo ta goza. Maar jij hebt vreugde. Sobre Juno de zelfstandig.
Jij geniet ervan dat je kind zelfstandig Boyu die is. zij zijn te Ze zelfstandig. is 6 jaar en zelfstandig. E ja, maar negligencia. Het heet verwaarlozing. Eta met abuso di mucha. Dat is ook mishandeling van een kind. Abuso e cosita. Een mishandeling is dat. Anto etabai hasikos pasinti su mes importante. En hij gaat dingen doen om zichzelf belangrijk Etabai te doen busca voelen. caminho que ta hanya atenção. Dingen zoeken om aandacht te krijgen. Anto timbia eta hasikos não pai atenção. En soms doet diegene dingen om aandacht te krijgen. Paki bota querer eta Waarom denk je? eta app com os amigos não. App met zijn of haar vrienden. Wa mi pecho. Kijk mijn borst. Maak een foto. Mande. Stuurt het op. Você diz com? Weet je waarom? Atenção. Aandacht. Mais atenção. Meer aandacht. Wak bi de mi kamer. Kijk mee mijn kamer. A wak it in Facebook en nanta by live. Nu is ze Facebook live. Nanta sende koi. Ze doen het aan. Drumiri ben aan kamer na Ze Japon. liggen op hun bed in hun Ja, ik heb niks te pyjama. doen. Chillen vandaag. Chillen. Wat ga je morgen doen? Hier ben ik. Mama is er niet. Kom je langs? We lachen erom. Maar het is zo depa zo Maar die het gebeurt verwaarlozing. omdat er verwaarlozing is. Pasobo no te. Want je bent er niet. No tinhuende. Er is niemand. Het bij school. Gaat naar school. Sali school. Gaat uit school. Bij BSO. Naar BSO. Sali BSO. Uit BSO. Bij thuis zo. Gaat thuis zo. Suso. Alleen. Ja, dat gebeurt. Van de school naar de BSO, naar huis en alleen. Altijd alleen. De kind de beste educabo you. Wie voedt je kind op? Abono. Jij niet. Antoro was op portret En nang. wanneer je kijkt naar haar foto's, No rabia. word dan niet boos. En lo qual abo a sembra. Het is wat jij gezaaid hebt. Anto ting kokoseche. En je moet het oogsten. Si bolanta bo you bou depressão. Als je kind opvoedt onder druk, Eta lanta com pensamento que no por falha. dan groeit hij op met een gedachte dat hij niet mag falen. E por bij biba bou de ansia e temor. Kan met haast en vrees leven. Tukos paniekaanval. Een paniekaanval. Cada vez hyperventilatie. Saco. Een zak. Kiko taku passa. Wat er ook gebeurt, Eta hyperventileer. hij is aan het hyperventileren. Toetsweek. Papa komt niet thuis. Vrienden hebben haar in de steek gelaten. Steeds paniekaanvallen. Omdat jij te veel druk op hem of haar hebt gezet. Mucho presión. Te Om veel mensen te druk. bon. Je moet Kada goed recht. zijn. Loop recht. No tiene bolomacina. Doe je rug niet zo. Strip. Recht. Orbo para de iglesia. Wanneer je in de gemeente staat, Isa bomanang. hef je handen. Pero pareo. Maar gelijk. Stress. Stress. Hopi stress. Heel veel stress. Anto bonota En je comprende. begrijpt Di niet combo you. waarom je kind Tahanya pensamento ng malo. bepaalde slechte gedachten krijgt. Paso enopo live up to your Omdat expectations. hij niet kan leven naar jouw verwachtingen. Anto e por een persona. En het kan een persoon worden, Kutingo nias kunada mas. wat diegene maakt zich niks meer uit. Ete bisa posantur bayom. Ach, jullie allemaal, ga weg man. Ete biba mi bida. Ik ga mijn eigen leven Pam leven. sobra e pressão ita Want de mate. druk, dat maakt degene dood. E reaction po bira asina pisa. De reacties worden zo zwaar Kunan po bira hasta problema físico. dat het zelf fysieke problemen kan Batimento di opleveren. coração. Het hart gaat hard kloppen. Ete bira malo. Je Ete wordt começa ziek, soda. gaat zweten. Boya medilante bise Je bing loopt degene naar voren en zegt bing. kom, Biya si oração. kom gebed doen. Espanta, ete bira malo. Die schrikt, wordt helemaal ziek. A motivo que boti mucho pressão Omwille de omdat je te veel druk op diegene hebt gelegd. Assim nos está afetando-nos yunang. Zo affecteren wij de kinderen. Assim nos está trastornando-nos yunang. Op die manier. Deuteronômio, de kinderen. Deuteronômio capítulo 6, para nesse para nocera. In Deuteronomium 6, Capítulo 6, versículo 6 e 7. hoofdstuk 6, vers 6 en 7. Nós como maior nang. Wij als ouders, Não te importa se o yunang de grande cava. het maakt niet uit dat je kinderen al wat ouder zijn. 18 anos,
18 jaar, 20 anos. 20 jaar. Sempre nós lo queda modelar para We zullen altijd een voorbeeld voor ze zijn. nós lo tá nang modelo sempre. We zullen altijd een voorbeeld voor ze zijn. Dus nós tio queda wa com nós ta biba. Dus we moeten opletten hoe wij leven. Wat ik u heden gebied, zal in uw hart zijn. Gij zult het uw kinderen inprenten en daarover spreken. Wanneer gij in uw huis zit. Wanneer gij onderweg zijt. Wanneer gij nederligt en wanneer gij opstaat. Kemendi tem 4 puntos que te doen ginarang. Het zijn 4. 4 punten wat hij hier geeft. 4. Pero eigenlijk de kiko wat ik bisa ba yun. Maar So de eigenlijk, wat bisa moet je tegen de kinderen wat ik zeggen? u Wat het heden zegt? gebied. Maar wat gebied hij precies? Daarvoor moeten we naar de vers 4 of 5 gaan. 4, vers 4 en 5. Lees dat even. Israël, luister. De Heere is onze God. De Heere is één. Heb de Heere uw God lief met heel uw hart en geheel uw ziel en al uw krachten. Estima, Senhor, bo Deus, com inteiro coração, com inteiro coração, com inteiro força, tudo o qual tem nembo. Amen. E coisa nem bo te cozinha bo yunang, Dat moet je je kinderen leren. mas kubise para recht, cana Meer dan dat recht. je zegt, sta recht, loop recht. Bo te cozinha bo you, Je moet je estima, kind Senhor, leren God bo lief Deus, hebben com inteiro met bo coração. geheel je hart. Esse é o qual nós te cozinha nos yunang. Dat is wat onze kinderen moeten aanleren. Sorry, te sei o qual a salva a mim. Sorry, dat is hetgene wat mij heeft gered. Unta universidade a salva a mim. Niet de universiteit heeft mij gered. Unta escola a salva a School mim. heeft mij niet gered. Ta Cristo Jesus a salva a mim. Jezus Christus heeft mij gered. Anto ora ela salva a En mim. toen hij mij gered Ela heeft, cambia mi condição. heeft hij mijn conductie, Ela cambia mi mijn manier, situação. mijn situatie veranderd. Ela cambia mi Hij mente. heeft mijn gedachten veranderd. De Een um manier van mente denken, frustra, een gefrustreerde manier van ela denken, namo mente klaar. heeft hij me een nieuwe manier, een helder manier van denken Você anda gegeven. compreender? Begrijpen jullie dat? Nota school ajuda me. Het is school niet hetgene wat mij heeft Ta geholpen. Jesus ajuda Jezus me. Christus heeft mij geholpen. Nota school tabay salva nos yunang. School gaat onze kinderen niet redden. Nota e chance pedrenta futebol tabay Het is salve. niet de kans dat hij voetbal gaat spelen. Wat Nota hem chance redt. beber estreia de voleibol tabay salve. Het is niet de kans dat hij een ster gaat worden in volleybal spelen. Wat Nota hem e gaat redden. tocamento de muziek tabay salve. Het bespelen van een instrument gaat hem of haar niet redden. Ta Cristo Jesus. Jezus Christus. Pensei nos tem cozinha nos yunang. Daarom moeten we onze kinderen leren. Estima, Senhor, bo Deus. Heb God lief. Com inteiro alma. Met geheel je Com ziel. inteiro força. Met al je Com turbo krachten. saber. Met heel je ziel. Tudo lo qual tem dembo. Met alles wat in je is. Estima, Senhor, bo Heb Deus. God lief. É o único coisa que pode salvar nos Het yunang. enige wat onze kinderen kan redden. Pa sobra se nós portava tá bom. Want als we goed Se konden nós tá zijn. por award Salvador e Turena não sabi. Als we gered konden worden door al die wijze mensen. Se nós por award Judá. Als we geholpen konden worden door Cultura político não sabi. al die politicus. Ture way hours não. Al die universitaire opleiders. Se não por ajuda nós. Als zij ons konden helpen. Mundo lotava tá melhor lugar para Dan biba. was de wereld een betere plek om te wonen. Corsau lotava tá melhor. Curaçao zou beter zijn. Holanda lotava tá melhor. Nederland zou beter América zijn. lotava tá melhor. Amerika zou beter zijn. Lo não tem pobreza. Er zou geen armoede zijn. Lo não tem nunca molestar Er nem. zou geen een van die lasten A zijn. sobre sabedoria de gente por Want de ajuda. wijs van de mens zou helpen. Pero ano atrás ano. Maar jaar achter jaar Award preba. is het bewezen Com sabedoria de gente. dat de wijsheid van de mens, Cultura melhor escola. met al die goede scholen, Não pode ajudar a gente cambia. kan mensen niet helpen te Não pode veranderen. ajudar a gente vira sério. Kan mensen niet helpen serieus te Não pode worden. ajudar matrimônio não queda junto. Kan een huwelijk niet helpen bijeen te Não blijven. pode ajudar you não cana recht. Kan kinderen niet helpen recht te wandelen. Único coisa que pode ajudar nos Het you enige não. wat onze kinderen kan helpen, Único que pode ajudar nos het enige matrimônio wat não. onze huwelijken kan helpen, Único que pode salva. het enige wat kan redden, Tá is Jesus. Jezus Christus. Seu nome tá Jesus. Zijn naam is Pa Jezus. e todo dia Voor mester hem moet dobla. elke knie buigen. E tu lenga En mester elke confessar. tong zal beleiden Eta Senhor. dat Hij Heer Pa is. honor e glória de Deus data. Voor eer en glorie aan de Dona Cristo Heer. Jesus. Bom Geef aplauso. Jezus Christus een applaus. E palavra ng aqui. Deze woorden Kumi ordenabo awe. die ik je beveel vandaag, Meste tariba bo coração. dienen op je hart te zijn. Onde meseta? Waar dienen ze te zijn? Vicente bandi boy meste tariba bo coração. Zeg degene naast je, het dient op je hart te zijn. Agora eta bisabo. Sinha nang cultura diligência na quem? Sinha nang cultura diligência na quem? U moet ze de kinderen inprenten. Na quem bote ko sinha nang?
Aan wie? Boyunang. Awo como position boyunang koko bomesun sa. Hoe kan je kind iets leren wat je zelf niet weet? Boka sinha boyunang koko bomesun ta Wil lesa. je kind iets leren wat je zelf niet leest? Abo lese pa bomes Jij prome. leest het eerst voor jezelf. Querem Jesus pa bomes Geloof prome. in Jezus voor jezelf E depois eerst. bopo sinha En boyunang e daarna zal je palavra. kinderen het woord kunnen leren. Aweta bisabu. Papia kunang, papia dinang ora bota sinta den bokas. Het zegt, praat erover met je kinderen wanneer je thuis zit. Ora bota sinta den bokas. Wanneer je in je huis zit. Papia kuboyunang. Spreek erover met je Dia kinderen. palavra. Over het woord. Dia amor. Over liefde. Com na mister estima Dios. Hoe ze God moeten Riba liefhebben. turcos. Boven alles. E por me. Het Ora bota den eerste. cas, papia kuboyunang. Wanneer je in het huis bent, praat met de kinderen. Comunicação den cas tá op importante. Communicatie in een huis is erg belangrijk. Stop die app kubo amigo, kubo amiga nang. Hou op te appen met je vrienden. Se ta gusta app, Als je houdt van appen, bota adicto na app, ben je verslaafd aan app appen, boyunang. app je kinderen. Tra groeps app ko na mis na, hey, Maak een mida den groepsapp kamer. en zeg, hey, ik ben de kamer. Hey, mida den wc Ik ben nu aqui. in de wc. Hey, conta. Hey, hoe gaat Se het? paso tinha na gusta Ja, app. want sommige mensen houden van App appen. ko boyunang. App met je kinderen. Stima boyunang. Heb je kinderen lief? Papia ko boyunang. Praat met je kinderen. Nós te comunicar muito tiki We de hora. communiceren soms te weinig. Ban comunicar mais. Laten we meer communiceren. Ban papia mais. Laten we meer spreken. Eta bisa tambe. Het zegt ook, Ora bota cana riba caminda. wanneer je wandelt op de pad, Ora bota cana. wanneer je wandelt, Papia ko boyunang. praat met je kinderen. Que me ora bota den trein. Wanneer je de trein Ora bota den gaat, auto. wanneer je in de auto Ora bota zit, den tram. wanneer je in de tram Ora bota zit, den bus. wanneer je in de bus zit, Papia ko boyunang. praat met je kinderen Die palavra de Dios. over het woord van God. De único remédio que pode salvar nang. Het enige medicijn die ze kan redden. Stai papia riba hende. Hou op het over andere mensen te Stai hebben. papia riba kos. Hou op te praten over andere dingen. Papia ko boyunang die palavra de Praat met je Dios. kinderen over het woord van God. Te ayudabo. Hij heeft je Te geholpen. alibrabo. Hij heeft je Te vrijgezet. asalbabo. Hij heeft je No gered. lubida. Vergeet niet, Maar net is kibit in Deuteronomio zoals capítulo in 8. Deuteronomie 6, hoofdstuk 8 geschreven staat. 18. Tabisa, me acorda, Senhor, por Deus, passou para e adunabo poder para ganhar riqueza, para e confirmar sua aliança que ela jura na botata nang. Amen. E tabisa, acorda e não lubida. Na 12. Hij zegt gedenk. E tabisa, na 12 trobe, waki. Hij E zegt ora, vers 12. hoofdstuk 6, vers 12. E ora e tene cuidado para não lubida, Senhor. Quem de asacabo foi terra de Egipto, foi casa de esclavitud. Ta Deus está para ajudar. God gaat je helpen. Ora me tava para escola. Toen ik naar school ging, Maar wie sabe ka, me dava ik de heb al masabi. gezegd, ik was niet de allerslimste. Cosi, Eén ding wel. turmenta. Elke Mi ochtend mama tá bisami. zei mijn moeder tegen mij. Provérbio 3, versículo 24. Spreuken 3, Trust in the Lord with all your heart. 24. Vertrouw op de Heer met geheel je hart. Lean not on thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path. Turmenta. Elke ochtend. Ora me digo bij tra proefwerk Wanneer ik een specialmente. proefwerk moest gaan maken, dan al helemaal. So mi saken da bom. Want ik weet dat het niet goed gaat. Mi mama tá bisami trust En in mijn the moeder Lord zei, with vertrouw all op de your Heer heart. met geheel je hart. Lean not on thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path. Tur dia moeda ta duname koi. Elke dag kreeg ik dat te horen. Te sei ta mi paracetamol. Dat was mijn paracetamol. Mi ta abri boca te bisami trust in the Lord with all. Ik deed mijn El mond open, ik zei, ayuda. en zij zei, het heeft El geholpen. ayuda. Het heeft geholpen. E palavra de Dios Het tem woord van poder. God heeft kracht. Dios tem God poder heeft kracht para transformar om gente. mensen te transformeren. Ora bota sentado em bocas. Wanneer je in je huis zit. Ora bota cana riba caia. Wanneer je buiten loopt. Ora bota bij drumi. Wanneer je gaat slapen. Tambe conta nang. Ook dan, vertel ze. Ora bota bij drumi. Wanneer je gaat slapen. Tin dia minuto in gana di conta nang. Soms heb ik geen zin om het te Abro tin dia vertellen. na ya misi. Heb jij die dagen niet? Ik wel. Dan zeg ik nee. Pero vandaag meste niet. conta nang ora Maar je nanta moet bij het ze drumi. vertellen wanneer ze gaan slapen. Elasto cosco nanta tendo ora nanta bij Het drumi. laatste wat ze horen voordat ze gaan slapen Nota muito demônio bij sinta aqui. is niet duivelskind gaan zitten. Elasto cosco nanta Het tendo ora nanta bij laatste wat ze drumi. horen voordat ze gaan De slapen palavra de is het Dios. woord van God. Nanta drumi com Dios su palavra. Ze slapen met het woord van God. Anto é seguinte punto tá? En de volgende punt is, En wanneer ze opstaan. Ora na lanta. wanneer ze opstaan, E prome cosco nantingo tende tá? is het eerste wat ze moeten horen, Bom dia. goedemorgen. Dios te estimava. God houdt Dios van je. bendicionava. God zegen Me também te je. estimava. Ik hou ook van jou. Me anda vira grande, então você Soms não worden ninguém ze abraça. ouder.
E chiquito dan abraça de mês. De kleine die knuffelen sowieso. Pero grande dan Maar de abraça ouderen papa. zeg je, kom papa een knuffel geven. Anto pati o que da hasi e En dat kosnei. moet je blijven doen. Não te importa com grande na Het maakt niet bira. uit hoe groot ze worden, hoe ouder ze Nanya worden. maboyunang. Ze heten jouw kinderen. Yung outro homem runta bij Geen braça enkel na. ander man gaat ze omhelzen. Ah, mita siya nang kita ni fica Ik braça leer ze santo. wat een heilige knuffel dient te zijn. Ya ora nang haya outro in de braça Zodat nang. wanneer ze iemand anders krijgen om ze Nang te sa knuffelen, e braça kita sushi. dan weten ze dat dit een vuile Paso mi knuffel tata is. adunami Want mijn brasa vader santo. heeft me een heilige knuffel Anto gegeven. nampo bisa minke En koi. ze kunnen zeggen, ik wil dat niet. Bisa amen. Zeg amen. Ta nos ta siya nos Wij yunang. leren onze kinderen.